gewoon wij maar het loon in te liepen, zie je. Maar hier stappen ze gewoon in de tuin om. Ja, dit is de trieste zaak van hier, hè. Dit is... ja, je zult er om goorlijk kennen. Het is... 1 twaalf bendeboeten. En de liepen die... hun krijgt neem ook en geen fretten meer krijgen. Het is door de hudde wien verschoren uitdroegen. Door de frost is het hut worden. Dus de warme zit dieper. Ja, dan in de tuin daar schijnt de zinnen dan. In een leiden. Dan bedoelt de grond een beetje zacht en dan kun je nog wat vinden. Maar ze hier net thuis. Maar het is net zo dat die liepen denken van die huisziekers die komen het loon net in, we komen dan wel brengen. Nee, dat leer ik net. Het zou wel een unieke staaltje wezen. Dat je huis op een moment dat je hier op neer zit, strieken sprieten. En dat je het hier uit hier werken. Nee, dat zou wel net gebeuren. Ja, dat wil het de huisziekers wel heel makkelijk maken. Ja, dan worden we er geen aardigheid meer aan. Maar het is net zo dat de meesten hier in het dorp nog al beginnen te roepen van het maar het gekken worden de liepen die stappen al begerm in de tuin om. Nee, ze weten wel, omdat er net zo volle concurrentie meer in het dorp is wat huisziekers onbelangrijk. Er binnen misschien actief een stikkerstrijden voor jou. Dus ze gaan er haast al van uit, omdat ik de meeste tijd heb dat ik meestal met de eerste uitkom. Maar ik denk net als ik dit hier in vinden zal. Zullen we dadelijk staan maar een muziekje? Begint veel even niet. Verleden week zit je zo'n 4-5 span liep. En daar weer een peer bij die winter echt dicht ontdaan. Onderleg. En als je nou sjost, het is lieke keel als een luus. Zuiterige boel. Ja, de groen is bonkenhut. En daar liepen men uit nooit. Misschien over erin oprijden dat we nog 1 of 12 komen, jongen. Dat zou wel mooi worden. Juist er weer helemaal niet meer. Maar ze zitten dan ook bij mensen in de tuin? Ze zitten ook een beetje in de tuin, ja. En op sportvelden, dat is net een filmpje. Nou, dat geven we al muziekje in. Oké. We zijn en de groen is hier echt bonkenhut, bevijzen. Het zou wel een stunt wezen als we nou dan een eiken vinden. Als je dan maar een leepje hebben, dit weer al wat hei. En al wat hei laat je nou in. Komt al huizen van de trouwens. Nou, dan maar voor de peers gooien. Ja. Ja, je laat je erom, het is om te schreeuwen. Dan zie je juist dat je hier wel wapperen wat dipjes om. En natuurlijk, het moest net kennen dat ze op een sportveld in het dorp zitten. Daar zit nog 1, daar zit 2, daar zit nog een stukje zwart. Nog wel enzovoort. Van tussen naar Naarden voordat ik het weet. Nooit zal ik weer het vergeten dat ik naast jou heb gezeten. Jij kijkt mij aan, ik kijk jou aan, een schok en toe. In de bus van Bussen naar Naarden gaf je mij een zoen. Nou, dit is dan een van onze oude bussen van het Nationaal Openbaar Vervoermuseum in Oosterhout. Dit is dus een heel apart exemplaar. Dit is een DAF TB U62 nog van Hanje. En die staat ik op nominatie om gerestaureerd te worden. Want ja, maar het probleem is het geld even. Dus hier zie je hele goede sponsors voor. Nou, hier hebben we dan in het museum in Oosterhout. En dan bij de vitrinekasten. Dus Vitrinestraat, en dat begint dan bij de NTM hier. 1880, de tram, de autobus, de lab, de labo en de NAF. Dus een van de maatschappijen waar dus de Fram uit ontstaan is. Dan hebben wij dus de Zuidwesthoek.
Dat weer dus de grootste in Friesland. Later in 70 is dat ik veranderd. Nou, dit is dan een van uw beauties. Is laatste onwensen. Een kromhout verheul van de stadsdienst Amsterdam. Hij stiet hier 3 weken. Dit is natuurlijk heel al gerestaureerd, maar zo krijgen wij de bus natuurlijk net binnen. Want in de regel, en de meesten, die zien eruit als ze heen hakken. Nou, hier hebben we dan zo'n beauty steen, oftewel een hinnenhak. Je ziet het, zo krijgen wij de bussen in de regel binnen. Nou ja, dan hebben wij hier vrijwilligers. En die maken die bussen dus weer als naaien. Dat worden dus naaie kokers hierin zetten. Ze zetten heel veel op lijn erbij in. Je moet nog een naaistik inzetten. Maar, nou ja, we zijn hier al een jaar voor jou met deze bus bezig. Maar er komt natuurlijk een dag dat het dus op een gegeven moment dat deze als een naaien weer naar boven gaat. Maar dat is een soort iets mooi van van. Het museum dat is open alleen nog op sneeuwen in de periode april tot en met september. En sneeuwen van 11 tot 4 uur dan kan elke die kan dus in het museum bezoeken. En de intree is vergees. Als ik er nog mensen binnen en het is mooi waar, dan kunnen wij een ritje maken in de omjouwing bij ons om Oosterholen heen. Mooi waar, maar de cabrio en is het wat minder waar. Dan gaan we met onderhoren of deze bus of met een andere bus, welke dat op dat moment even voorhanden is, kunnen wij even uit de ring gaan.